Tata! Ja, vrijdag 3 maart. En er staat hier een doos voor me die niet van mij is, maar van Jim. Nee, hij is van mij. Jim, jij bent een van die bezetenen die €370 415 plus een aantal games. Plus nog wat dingen gehaald die ik hier nu niet bij me heb. Nog wat accessoires, dat vertel ik zo meteen allemaal. Ja, jij gaat zeg maar gewoon all the Nintendo way. Ik ben all in gegaan. Ik ben die fucking pokerspeler die heeft gezegd, hey, dat tabletje ziet er leuk uit. Huppakee. Take my fucking money. Ja, de Nintendo Switch is uit. De nieuwe Nintendo zelf noemt het een console. Het is technisch gezien een hybrid. Ik vind het gewoon wat hier achterop staat. Het is de nieuwe tablet van Nintendo. Het is een handheld eigenlijk. Gewoon het plaatje bedoel ik. Het is de Nintendo Switch. Dit wordt het ding die Nintendo nog in de hardware markt houdt. Ja. Of dat ze uiteindelijk, denk ik, moeten gaan zeggen, nou, we gaan wel op de PlayStation en denk Xbox. Denk je dat nu al? Als dit ding niet slaagt, als dit ding niet meer verkoopt. Als er niet genoeg gyms zijn op de wereld? Exact. Nou, niet nu, maar als er in de volledigheid, als dit ding slechter verkoopt dan de Wii U, zijn ze fucked. Ja. Want de Wii U heeft, hoe minder we over de Wii U vertellen, hoe beter. Ik heb ook nooit een Wii U gehad. En het feit dat ik dit nu al meteen had gepreorderd, zegt eigenlijk wel meteen heel veel over de Switch. Dus ik heb er fucking veel zin in. En waarom? Nou, daar komen we zo ongetwijfeld op. Nou, we hebben hem in ieder geval niet gepreorderd voor Mario. Ik wel. Want er is nog niet eens een Mario game. Ja, die komt eind dit jaar. Ja. Anyway. De doos. De doos, inderdaad. Het eerste waar ik fucking blij mee ben, is de Nintendo kleuren. Rood. Nintendo is af van zijn fucking grijze witte bullshit. Ja, gewoon dat gezinsleven, daar zijn we klaar mee. Ja, het is gewoon weer het stoere rode Nintendo. Het enige wat ik wel jammer vind, een beetje toch wel, hè, qua beleving, is dat dit wel allemaal plaatjes zijn die we al maanden op internet zien. Weet je wel? Dat vind ik geen probleem. Ik bedoel, dat is gewoon marketing. Die gasten die hebben al hun geld daarop ingestoken op de marketing. Dus meer dan logisch. Ja. Ik vind gewoon een clean doosje, basisformaat. Hoe zwaar is die? Hij is niet heel zwaar. Niet heel zwaar? Nee. Gewicht, dat zegt altijd wel. Een beetje huiverig. Jij hebt hem natuurlijk al in je handen gehad. Ik nog niet. Ik ga er niks over zeggen, maar ik ben wel blij dat je deze hebt aangeschaft. Ja, verder valt het me op dat er totaal geen showcase op zit van wat voor games er op dit systeem te vinden zijn. Je hebt toch meestal wel een klein dingetje van, Mario komt eraan en we hebben Zelda en dat soort dingen. Maar we weten wat er op uitkomt. Dat klopt, maar het is daarmee ook des te pijnlijker dat er gewoon geen game bij zit. Maar goed, whatever. Dit kost €300 is de adviesprijs. Alle Nederlandse retailers hebben er een paar tientjes bovenop gedaan. Voor nu, je kan zeggen naaiend aan de ene kant. Die winkels moeten ook hun geld verdienen. En inderdaad, ik heb er een pro-controller bij gehaald. Die heeft een heel simpel, mooi doosje. Gewoon laat gewoon heel mooi de controller zien. Dit van is alle een kanten. Controller. Met hij een soort van euro. Plaatje daarachter en wat het soort van is en zo. Ik moest deze controller wel hebben, want natuurlijk Zelda op de ding spelen. Ja, maar serieus, vertrouw me, die controller heb je echt nodig. En dan moest ik dit er wel bij hebben. Ja. €70 is wel heel duur. Goed, we gaan naar het magische moment. Geen mesje dit keer bij je? Nee, ik hoef geen mesje te hebben. Hallo. Het is eigenlijk heel zwak verpakt als je hem kijkt. Oké, dit vind ik wel even, wacht even. Dit vind ik al wel lame, dit. Wat, dit? Gat hier? Hoe gaat hij straks open? Hier, flapje. Ja, maar dat je hem dus op zijn kop moet houden. Dat je hem dus op zijn kop moet openen. Ja, maar whatever. Kijk. Doe gewoon open, Jim. Ik heb je zo lang maar, op gewacht. Nou, even, juist. Okay, duidelijk. Oké, hij is wel echt. Hij is fucking klein! Hij is echt heel klein. Hij is echt heel klein. Hij is fucking klein! Ja. What the fuck? Ik denk dat hij. Ik heb het idee dat hij zeg maar op de achterkant. Ik dacht dat dit een waar formaat was, maar ik weet het niet zeker. Dit is hem. Oh, maar hij is wel lekker van gewicht. Ja, dat wel. Hij is wel. Oké. De tablet wel. Ik heb niet het idee dat ik een fucking goedkope tablet in mijn handen heb, maar. Dit is het. Nou, haal hem even uit zijn hoesje. Dit is. Ik moet even dit moment. Wacht even. Want we kunnen dan meteen even een vergelijking trekken. Dit is de Nintendo Switch. Dit is waar alle power vandaan komt. Praktisch alle power vandaan komt. Oh, dit is zo vet. Klein kind hiernaast. Klein kind. Dit is zo vet. Oké, maar ik heb ook even wat apparatuur van jou gejat. Dit is jouw oude Google tablet. Ja. Dit was een handformaat tablet. En die is zelfs al. Ja, er zit ook een hoesje omheen. Misschien niet helemaal eerlijk, maar
Dit is al serieus, het groter dan hier, bedoel, dat de Switch. Dat hou je er gewoon af zo. Ja. Zie je een mooie barst zie je zitten, werd niet verzekerd. Dit is wel, je hebt gelijk. Ja, dit is al, volgens mij is deze wel dikker, de Switch. Want dat valt eigenlijk ook wel mee. Hij is wel dikker, hij is wel echt dikker. Maar wel een paar jaar oude tablet dit. Dikke ventilatieschacht aan de zijkant. Leuke vergelijking, dit is mijn telefoon. Dit is een normale iPhone 7. Nou, ik denk dat als je een Plus hebt, dat die nog best wel redelijk matcht aan hoe groot de Switch zelf is. Ik zou ook even een vergelijking trekken. Ja, nou, ik heb hier jouw iPad gepakt. Oh, god. Dit is mijn 4K-tv. Net een doos van je 4K-tv. Ja, dat is ongeveer net zo groot. Ja, oké. Okay. En dit is dan een iPad 4e, 5e generatie, geloof ik. Nou ja, beetje vergelijkingsmateriaal. Ik ga hem er wel even uithalen, inderdaad. Even, mag ik ruiken? Dus dat ruiken? Ja, je weet het, dat is een nieuwe geur. Oh ja, hij heeft wel een nieuwe geur, ja. Ja. Hij ziet er wel vet uit, hoor. Hij is wel, ja. Ik heb wel echt het idee van, oké, ik heb een apparaat in mijn handen. Ja. Geen speelgoed. En dan hebben we natuurlijk meteen even dat klepje uitproberen. Dan kunnen we hem neerzetten. Ja, dan breek ik hem meteen af. Okay, ik vind dit wel echt een fragiel dingetje, hoor. Ja, is het ook. Ja, nee, dit wil je niet, hier wil je niet te hard aan rukken, zeg maar. Wat zit er allemaal op dat ding? Nou, hier worden de Joy-Cons natuurlijk, die controllertjes worden hier op aangesloten. Hier hebben een plus- en een min-knopje voor volume. Hier gaat je game, kan hier aan de bovenkant erin. Gamecard. Koptelefoon. Is het net iets anders dan we in die trailer zagen? Ik kan me herinneren in die reveal trailer dat de koptelefoon op het midden zat. Nou, dat kan ik me niet herinneren. Maar ik wel. Powerknopje hier heel klein boven. En dan moet hier ook nog ergens een slot zitten voor je micro. Super slim dit. Micro SD-kaart moet je hier achterin doen. Kijken. Achter het flapje. En wat is daar dan slim aan? Dat het nou ja, weggedesigned is. Dat het soort van weggemoffeld is zonder dat er nog een extra gat ergens zit. Super slim van Nintendo, want dan moet je extra vaak dat ding open en dicht doen en dan breekt die sneller af. Heel slim. Nee hoor, dat valt wel mee, want een micro SD-kaartje stop je er gewoon één keer in en hoop ik. Tenzij hem gaat vervangen. Oké, dat is de tablet en hij blijft wel mooi staan zo. Ik vind het wel vet, hè? Nou, gaan we verder kijken naar de doos en dan gaan we naar die piepkleine... Ja, nu voel je het al, hè? Joy-Con je voelt het al, controllers. Hè? Dit zijn ze. Dit zijn de dingen die je aan de zijkant moet klikken. Ze zijn echt fucking klein. Yup. En heb je nou niet dat plastic gevoel in je handen? Ja, dit is wel echt... Ja. Ja? Ja, dit is wel echt... Maar deze pookjes, oh my god! Hij wordt gek van de pookjes. Ja, dit doet me denken aan de PlayStation Vita, maar dan erger. Oké. Ja, je hebt geen PlayStation Vita gehad, maar PlayStation Vita had echt van die piepkleine analoge stickjes. En deze zijn niet zozeer heel klein, maar hebben wel hetzelfde gevoel een beetje. Nou, pook dat ding nou niet verrot, doe ook even die andere openen. Oké. Want dan heb je meteen zeg maar één van de verschillende varianten. Hou nu ook die dit is één van de mogelijkheden om te gamen. Ja. Om een koe te melken. In One ik weet ook niet of ik de fan ben van de knopjes. Nee, ik ben geen. Maar het is natuurlijk allemaal afwachten dat je daadwerkelijk gaat spelen. Ja, okay, wacht even. Even mijn hand in jouw hand zo. Het is wel gemaakt voor mijn handen. Ja, precies. Ik bedoel, dan heb ik zo'n ding. Nou. Ja, voor jou is het echt impossible, denk ik. Nou, impossible maar ook is gewoon... een groot woord, maar het is gewoon... Dit valt nog wel mee, vind ik. Zijwaarts. Zijwaarts? Dit valt... Zo ga je toch niet... Man. Jawel, dus nee. Wie gaat er in godsnaam zo gamen? Wij gaan een keer zo echt gamen. Niet als een Mogol. Echt wel. Nee. Geloof mij maar. Als een Boomerman op dat fucking ding komt, dan gaan wij zo gamen. Ja. Geef mij dan die pro-controller maar. Ja, nee. Ja, die ga ik natuurlijk claimen. Oké, ik ga hem even erop. Ja. En dan moet je klikken. Je moet hem klikken horen. Kijk, de klik. De klik. Er zit een klikje op. Dat schijnt volgens gamers een magisch moment te zijn als je de klik hoort. Ja. Maar zo is hij wel chill. Ja, dit is wel chill, man. Dit is wel echt een stuk chiller, dit. Ja. Hij is ook echt meteen twee keer zo breed. Ja. Ja. Ja, dit kan. Ja, dit is al meteen dat ik nu al zoiets van, oké, dit kan nog wel. Ja. Oké. Okay. Nou, ik ben benieuwd. Nou, klap hem even uit. Ik klap hem weer. Oh man. Ja, ik vrees echt voor dat klepje, jongen. Ik snap het. Ik denk dat ik vrees ook voor jou en jouw kundigheid met dit klepje. Nou, hallo. Klep, ja. Je weet dat dit met dat klepje, dat gaat gewoon... Ja, dat gaat hartstikke fout. Oké, gaan we kijken wat er nog verder in de doos zit. Instructies. Niemand die dat leest. Mannen lezen dat niet. Een Nintendo branded HDMI-kabel. Perfect. Wat een fucking korte trouwens. Oh nee, dat valt wel mee. 3 meter, denk ik. Nee, dit is geen 3 meter. Anderhalf.
3 meter! Hoe kan jij in godsnaam hier 3 meter? Dat is zeg maar gewoon 2 keer jou! Ja, oké, fucking niet eens een meter dan. Nee. Wat een kutkabel. Oké. 3 meter denk ik. Ja, hallo, godsamme. Wat is dit? Dat moeten we ook nog even checken. Dit is voor die Joy-Con controllers. Ja, dat is zeg maar het Wii-touwtje. Het Wii Remote-touwtje. Hoe vaak ga ik dit gebruiken? Waarschijnlijk nooit. Het is wel beter dat ze dan die knoppen... Om een koe te melken ga je dit gebruiken. Nou, ik ga dit gebruiken voor mijn parties. Mijn nieuwe game parties. Een adapter voor de dock. Voor het dock, moet ik zeggen. Stroom. Ah nee, dit is een charger. USB-C charger, of niet? Volgens mij wel. Tja, kan je hem opladen. Komt tot neer. Even, laat nog eens die charger zien. Dus ik kan er niet gewoon een normale mini-USB... Jawel. Ja, dat kan wel. USB-C. Whatever the fuck that means. Okay. Je moet wel een kabel gebruiken die er volgens mij bij zit. Ja, dat moet wel. Dat wilde ik zeggen. Okay. Ik kan hem niet aan de computer hangen. Hier hebben dit is chill ook. Hier hebben we de Joy-Con grip. En hier moet je dus ook die dingetjes in doen. Dat ga ik meteen ook even doen. Ja. Wat moet ik hier op dit plusje en minnetje drukken ofzo? Ik heb geen idee, Jim. Ik heb hem daar niet eraf gehaald, want ik was bang dat ik dat plastic afbrak. Ik denk dat je die dingetjes in moet drukken. Oh, nou, dat ging makkelijk. Dat ging niet 100 keer terug erin. Klik er nou gewoon hierop. Jongen, dit is een magisch moment voor mij, ja. Hier heb ik op gewacht. Ja. De terugkeer van Nintendo. Oké. Dit ding. Ja. Dit is dus eigenlijk jouw controller die je standaard hebt. Ja. Mits je hem er goed inschuift. Ja. Ah, kijk. Kijk, klik. Klik je. Oké. Dit is chill in je handen. Dit is zoveel chiller. Maar, en wat dit ik is dus, zoveel chiller. En wat ik dus heb is, als je dus zou... En dat vind ik jammer. Eigenlijk hadden dus die gripjes... Ja. Hadden er gewoon aan die Joy-Con controllers moeten zitten. En dat standaard. Je precies, ja, dat je gewoon in je tablet zo. Ja, dat je dit gewoon aan de zijkant hebt. Ja. En dat je ja. dan misschien nog de mogelijkheid hebt om. Maar dat je sowieso die gripjes, dat je die sowieso ertussen kan zetten. Maar dan heb je hem gewoon stabiel. Ik weet waarom ze dat natuurlijk hebben gedaan. Want dat betekent dat je niet meer dit kan doen. Nee, maar daarom zeg ik dat je misschien ook nog de optie hebt om die ook erop te klikken. Als een soort tussenaccessoires. Ja. Dit ligt gewoon zo lekker in de hand. Dit ligt al veel beter in de hand, ja. En dan heb ik ook het gevoel, zeg maar, van oké. Ik heb een beet, niet dat ik per ongeluk die tablet uit mijn klauwen laat pleuren. Ja, nee, klopt. Ja, dit is wel... En ik moet ook zeggen, ik vind het ook gewoon een tof design. Het is, zo ziet het er wel echt heel tof uit. Dit is gewoon echt een tof design. Zeker, ja. Ik neem alleen mensen niet serieus als ze in de desktop mode gaan spelen. Dat je hem zo op je tafel, of tabletop noemen ze net, hè? Ik weet nu al dat ik zo in de trein ga zitten. Ik weet nu al dat ik gewoon zo paardenplettend gewoon hier. En dan naar die passagier naast me. Hey, zie je dat? Hey. Zelda, bitch. Oké, nou daar is dus over nagedacht. Ja, maar het is ook gewoon voor kleine sessies. Stel wij, weet ik veel, we zitten in een restaurant. Je verveelt je niet in een restaurant. Nee, noem een... Gewoon de trein is inderdaad iets, maar daarna... Ja, wij zitten in de trein. Ja. Wij zitten in de trein, stel. En dan kunnen we samen gamen. Kunnen we samen gamen zo. Ja, maar je ziet, dat houdt hij vol. Oké, hij houdt het aardig vol. En dan kunnen wij samen gamen. En dan gaat het helemaal goed komen. Oké. Dus oké. Nou. Wat zit er nog meer in de doos? Dat is die dock natuurlijk. Is die grijs? Het console-gedeelte. Ik was even bang, zeg. Jezus. Althans, daar ga ik ervan uit dat het het console-gedeelte is. Ja, dit is de docking station. Dit is de docking station. Oh, wauw. Het is vooral veel plastic. Ja, plastic. Hieronder de... Ja, doe maar voorzichtig. Ja, nee, ik wil gewoon weten hoe dit... Of zo. Ik denk dat hij naar beneden, naar achter moet klappen. Achter klappen. Ja, oh ja. Gelukkig. What the fuck? Oké, dus... Let op. En hier moet je alles in doen. Hier gaat dus mijn fucking LAN shit gaat hierin. Hier moet je power in doen. Het is wel leuk dat ze al die kabeltjes soort van hier proberen weg te moffelen op deze manier. Management. Ja, maar... Het gaat echt niet werken. Het gaat echt niet werken. Ja, kijk dan dat gat hier aan de zijkant. Ja, maar er moeten wel 3 kabels doorheen, minstens. Nou, of 2. Oké. Ja. En dan hebben we hier nog 2 USB-ports voor accessoires. Zoals het opladen en zo van controllers en andere dat soort dingen. Mm-hmm. Dit ding kost apart €90 trouwens. Hoe bedoel je apart? Dit. Als je dit alleen koopt, kost dit €90. Waarom zou je dat alleen kopen? Nou, weet ik wel. Als je hem kwijtraakt. Wordt die switch geleverd
Ook zeg maar alleen in table, zonder dit? Alleen nog nee, dat niet. Maar nou, als je bijvoorbeeld ergens anders een docking station wil hebben, ja, of zo. Okay, het voelt ook gewoon wel echt aan. Het voelt aan als 50. 50, ja. Ja. Op zijn max 50. Kijk, ik vind het heel vet dat je het hebt. Maar het is wel echt veel plastic. En dan het magische moment hier natuurlijk. Ja, dit is ook minder hoor. Dit, ja, hij is klaar. Oh, dit hij zit er nu. Oh. Ja, dus dat zie je. Dat is het. Oké. Okay. Ja. Oeh. Je verwacht toch echt dat hij gewoon echt... Ja, je verwacht dat hij klikt, ja. Klikt. Weet je wel, dat je echt net even... Net zoals die schuifjes klikken. Ja. Maar... Ja, het zal ongetwijfeld stabiel zitten, maar... Het zit wel stabiel, maar het is gewoon... Het feit dat het frictie heeft, zeg maar... Ja. Het is niet zoals je, zeg maar, een cartridge erin start. Nee, het is niet dat zoals... Dat gevoel had het moeten zijn. Ja, precies. Dat ja. Het, ook van, het is nu stabiel... Die een beetje dat oude Super Nintendo gevoel. Ja, precies. Erin. Ja. Ik moet wel zeggen, bij die allereerste Super Nintendo dat het ook wel een beetje... Oh, we krijgen meteen symbool. Hij gaat aan en hij zegt dat ik mijn Joy-Cons erin moet doen, maar oké. Okay. Dat zagen jullie waarschijnlijk veel eerder dan ik, maar... Ja, en weet je... Oh. Ja. Dat ik dan ook zeg maar een soort van begeleiding mis of zo. Zie je? Dat je kan hem er zo als een soort pinpas doorheen kan. Ja, maar ik had hem er net in één keer goed. Ja, je had hem wel in één keer goed in, maar dat het niet zeg maar gewoon van bovenaf meteen begeleiding is. Maar dat het echt, dat je er bij wijze van spreken mee zou kunnen pinnen. Dat vind ik ook jammer. Oké, ja, ja. Maar ik snap het dan wel, want dan kan je weer zo dat moment. Maar dat ga je straks maar even uittesten, want dat gaat natuurlijk never nooit werken zoals ze dat... Moeten wij nog kijken naar die Joy-Con gripjes? Oh ja, die, voor die Wii Remote dingen. Ja, dat hoort er wel bij. Even kijken. We hebben namelijk deze krengen hebben we hier. Dit zou dan hierop moeten. Ja. Moet je dit hier opschuiven? Ja. Oh ja. We horen wel. En dan heb je dit idee. Heb je dan. En dan kunnen wij zo 1-2 switchen van... Ja. Oh ja, Samurai Sword. En dan heb ik je. Ja, precies. Ik moet wel zeggen dat dit al 10.000 keer chiller is dan die Wii Remote bandjes. Nu al. Ja? Ja, deze dingen. Want met die Wii Remote was dan zo'n... klepje wat je moest doen en dat was een drama en dit is gewoon stevig, ja oké, stevig zeg ik nu wel, maar niet super stevig touwtje, maar het is een touwtje. Ja, het voorkomt in ieder geval, ik weet niet of ik hier, het verbetert wel de grip, vind ik. Ja, ik dit, vind het kansloos. Maar de knopjes zijn echt kut. Ja. Dus ja. Dat. Maar wat, het is alleen zeg maar dat het dan iets groter wordt. Dat is dan de functie ervan. Wat is de functie van dat dingetje? De functie van dat dingetje is dat je ook je lampjes hebt of zo kennelijk. Ja, en dat je dus de knoppen hier, hebt. Dat is gewoon hier. Dat is hetzelfde toch? Ja, maar dat zijn wel hele kleine knopjes die je daar hebt. Ja, ah. Super kleine knopjes. Nu zit ik alleen. Is hij nog heel? Ja, hij is nog heel. Dat klopt niet goed. Ja, het is gewoon plastic. Ja, een beetje plastic. Oké. Okay. Doe eventjes, hè, zoals het ding bedoeld is. Huppakee, dat erin. Wil je eerst doen. Ik denk, we gaan even naar die lauwe Pro-controller. Ja, maar die Pro-controller, dat maakt alles goed. Dus gewoon okay. Nou, we gaan even. Twee tegelijk, zoals ze deden. Hup, klik en eruit. Ja, hallo, je hebt toch geen grip voor, man. Dan gaan we er af. Oké. Maar Jim, ja. Hoeveel geld heb je hier nou voor neergeteld? Echt heel veel. Want nou, dit is dan, hè, dit is wat je er allemaal bij krijgt in je standaard Switch-pakket. En je krijgt de Joy-Con. Gewoon eigenlijk wat je basis nodig hebt. Ik moet wel zeggen dat het een mooi pakket is. Zeker, ja. Ze hadden ook namelijk dit er makkelijk niet bij kunnen precies, doen. Ja. Of deze. Of dat ding. Nou, had ik daar wel echt een probleem mee gehad als ze dit niet erbij hadden gedaan. Maar goed, weet je wel. Het is wel gewoon. Het is een mooi pakketje wat je krijgt. En het is wel. Je kan in principe beginnen met spelen. Alhoewel je er geen fucking game bij krijgt. Wat ik echt onzin vind. Ik vind gewoon dat ze die 1-2 Switch. Die juist. Dit gebruikt, weet je al die Joy-Cons, die hadden ze er gewoon bij moeten doen, vind ik. Ja, maar die 1-2 Switch, dat ziet er ook gewoon uit als een soort van free downloadable content. Ja, het is gewoon een tech demo, denk ik. Ja. Ik heb natuurlijk nog niet gespeeld, ik ga hem wel spelen, dus verwacht daar in ieder geval iets over. Maar ik ben hier dus absoluut niet klaar mee. Nee, want wat heb je dan nog meer nodig? Nou, ik heb dan dit nog gekocht, een Pro-controller. Dat vind ik wel een vereiste. Die ga ik zo meteen nog, gaan we zo meteen even doen. En dit heb je absoluut nodig, een extra micro SD-kaart. De Switch. Die accepteert alleen maar micro SD. En op dat ding zit slechts 32 gigabyte. En hoe groot zijn de games gemiddeld? Nou, Zelda is 17. Nou is dat natuurlijk ook wel een big ass game. Okay. Ja. Maar zo... Twee Zelda's en het is klaar. Ja, dan is het al klaar. Dus je moet dit hebben. Het ondersteunt
micro SD-kaartje tot 2 terabyte. Die bestaan nog niet eens, dus moet je nagaan. Okay. Ik heb er eentje van 128 gigabyte. Maar als je er dus eentje gaat kopen voor je Switch, let ook op de leessnelheid die dat ding heeft. Want je kan wel voor veel meer ruimte voor goedkoper krijgen. Dit kostte dus 45. Maar ja, dat heeft dan 20 megabyte per seconde leessnelheid. En dan duurt de laden gewoon veel langer. Dus deze heeft 80. Is ook niet het beste wat er is. Maar daarin kan je echt heel ver gaan. Dat is alsof je een videokaart gaat jagen voor je PC. Maar ga je dat verschil dan ook zien? Nou, dat moeten we maar merken natuurlijk. Er zullen ongetwijfeld straks in de consumentengids zie ik het al helemaal de beste micro SD-kaart voor je Switch. En dan kan je daar waarschijnlijk gewoon 500 euro. En heb je dan, dan heb je dat. En is het dan klaar? Voor mij niet. Ik heb ook nog een hoesje besteld, maar die is nog niet binnen. Waarom, weet ik niet. Dankjewel. Intertoys heb ik eentje besteld. Want hey, als je dit ding mee wil nemen, ik zou hem niet zo in mijn tas durven te leggen. Nee, maar dat doe je met een sim... Of jij doet het wel met je mobieltje. Ja, nee, die stopt gewoon in mijn zak. Ja, oké. Nou, ik doe ook voor mijn mobieltje. Altijd een hoesje. Maar ik heb daar ook een hoesje omheen. Altijd een hoesje. Siliconen hoesje, maar wel een hoesje. Alleen maar voor je eigen gevoel, dat je het gevoel hebt van ik heb er alles aan gedaan. Maar zeker dit, want ik zie nu al dat er zeg maar stof op het scherm komt. Dus krassen zullen er ongetwijfeld ook snel opkomen op de Switch. Dus die kostte 20 euro. Maar zit op dat hoesje dan ook een schermpje? Gewoon, dat is gemaakt voor dit. Ja, maar is het transparant zoals bij een mobiel? Nee. Het is gewoon echt een hoesje wat je dicht moet ritsen. Okay. Je hebt er allerlei verschillende hoor. Je hebt er ook eentje van 15 en eentje van 45. En dan kan je daar ook van die gamecards in doen en zo. Een soort koffertje. Dat is wel gaaf. Maar ik heb gewoon eentje van 20. Dus dat is al 70, 45 erbij, 20 erbij. En ik heb een LAN aansluiting ding gekocht. Waarom heb je een LAN-aansluiting nodig? De Switch heeft geen... alleen maar wifi. Nee, serieus? Ja, alleen maar wifi. Maak hem maar open. Er is een USB-poort daarachter. Er is een... Dit is wel kansloos. Dat is echt heel erg kansloos dat er niet op zit. Ik bedoel, je hebt straks gewoon Mario Kart 8 Deluxe. Daar wil je toch gewoon met goede snelheid gaan strijden. Splatoon 2, ja. Waarom zit dat er niet op? Ja, dat weet ik niet. Maar dat is ook zeg maar waar ik ook zoiets heb van Nintendo. Hou op dit fucking ding als een console te verkopen. Want het is dit met de mogelijkheid om het naar je televisie te... Ja, maar op elke console kan je online spelen via een LAN-kabel. Ja, nou, dit ding dus niet. Dus dat moest ik er ook bij hebben, want ik zit ook op zolder. Shitty wifi daar met mijn game room. Dan verkoopt Nintendo straks in de winkel gewoon een Nintendo LAN-kabeltje. Het is van een derde partij ook die ik heb besteld. Het is niet eens van Nintendo? Nee, 30 euro. 30 euro erbij. Dus... als je echt de true experience wil bij... En ik heb dan nog geen spel gekocht, hè. Ik heb het geluk dat Nintendo mij codes heeft opgestuurd voor Zelda, 1-2 Switch en Snipper Clips. Ja. Dus dat is tof. En ik heb een Shovel Knight code in mijn mailbox gekregen. Dus daar heb ik fucking veel zin in. Maar dus... En dan heb ik dus nog niet eens een game erbij gekocht. En tuurlijk, ik kies er dan wel voor om een 70 euro Pro Controller te halen, maar... Ja. Ja, en dat is dan toch, toch gaat dan tegen een 188 euro PlayStation Slim op dit moment. Op dit moment, gigabyte. Ja. Maar goed, dit ding kan je overal mee naartoe nemen. Ja, dat en dat is, waar. Is wel een soort van, iets van onschatbare waarde. Dat is de selling point. Oké, de Pro Controller. Ja. Ik heb hem hier, want ik ben heel benieuwd of dit dan... Dit is jouw... mijn 70 euro waard dit is. Dit is je 70 euro waard. Ja, we hebben een kabeltje. Dankjewel dat er een fucking... Het is geen lange oplaadkabel, maar er zit in ieder geval een oplaadkabel bij. Ja, en dat is uniek. Ja, want fuck you Sony. PlayStation 4 controller, geen fucking kabeltje erbij. Ik heb er een kabeltje bij. Jij wel? Ik heb bij mijn PlayStation Pro gewoon een oplaadkabel. Pro, ja, bij je PlayStation Pro, maar bij een aparte controller. Oh, nee, die apart in de winkel koopt. Nee, er zit geen kabeltje bij. En dat is bullshit. Ja, dat dankjewel. Oké, de Pro Controller. Ik doelde eigenlijk op het feit dat er dan toch een soort van adaptermogelijkheid bij zit. En dat is ook uniek voor Nintendo. Dit is chill, hoor. Pro Controller. Oké, als eerste, chill. Dit is een wereld van verschil. Nu al heb ik hem nog niet eens goed beet met dit. Ja. Maar... dit is chill. Oh yeah. Dit is een chille controller. Ja. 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 Een D-pad ook gewoon. Ja. Ik maak me wel een beetje... zorgen om de vorm. Het is gewoon. Misschien omdat het gewoon anders is. Ik ben er nu natuurlijk echt een Xbox 360 voor achter mijn PC. Ja. En PlayStation 4 ben ik echt gewend. Weet je wel. Dus het is waarschijnlijk gewoon gewenning dit. Maar. Grote knoppen ook. Lekker. Ja, dit is een heel fijn, heel fijn ding. Echt knoppen. Ik vind die triggers lekker. Pookjes. Ja, pookjes. Lekkere pookjes. Ja. Nou, lekker. Ja. Lekker smooth. Ja. Ja, en dan zit hier dan een sensor in.
Ja, voor je... En dan registreert dat meteen weer dat is ook weer zo. Dat is een soort camera movement. En er zit ook een Amiibo scanner in. Het zit ook op een van die, volgens mij deze Joy-Con, om precies te zijn. Ja, nee, dit is heel fijn. Dit is echt heel fijn. Sorry dat ik mensen nu €70 ga beroven, ja, maar dit heb je wel echt nodig. Je hebt het echt nodig. Wel gewoon een fijne experience. En dit is natuurlijk een smaakdingetje, maar ik vind het design zelf, zeg maar, van dat semi-doorzichtige, dat vind ik niet zo mooi. Dit hele, je kan soort van de circuit zien. Oh nee, dat was me nog niet eens opgevallen. Nee, ik ben het daarmee eens. Vind ik niet zo heel mooi. Ik ook niet echt mooi. Maar die is wel, dat is wel een vereiste. Absoluut. Dit is gewoon heel chill. Dus ja, dat is alles wat we hebben rondom de Nintendo Switch. En Jim. Hij is kleiner dan ik had verwacht, want ik had echt gewoon een tablet verwacht, weet je wel. Maar goed, dit is heel erg overdreven dit natuurlijk. Maar ik weet niet, ik had hem toch nog iets groter verwacht of zo. Maar dat komt gewoon door de promotiefoto's en dan komt je de doos en dan denk je, oh, dat is toch best wel klein. Ik vind dat docking station, als ze iets moeten verbeteren meteen, is het dat. Dat er geen LAN op zit, bullshit, maar over hoe de Switch werkt en zo, daar zal ik ongetwijfeld nog een video over maken. Want er zijn functies die op dit ding horen te zitten die er niet op zitten. Streaming, YouTube app, Netflix app, virtual console. Dat zijn dingen waar aan gewerkt kan worden. Ja, klopt. Maar dat het bij launch niet klaar is, is wel bullshit, vind ik. De Wii U had bij launch een Netflix app en een virtual console. De Wii had bij launch een virtual console. We hebben het over de Wii, hè. 2006. De 3DS had een virtual console bij launch en dit heeft geen virtual console op dit moment. En dat is onzin. Dat is echt. Dat zegt mij dat dit gerushed is. En dit zegt ook dat dit gerushed is. Maar ik ben wel heel blij. Ik kan eigenlijk niet wachten tot ik dat ding op ga starten, mijn accountjes en zo instellen en Zelda kan gaan zitten downloaden, Shovel Knight downloaden en dan ook 1, 2 Switch en Snipperclips. Iedereen zegt dat Snipperclips geweldig is. Ik ben heel benieuwd. Dus ik zit wel gewoon echt met nieuwsgierigheid. Pak die doos er nog eens bij. Die doos, man. Dit is dan... Dit is wel echt een gevalletje met de achterkant erbij zo. Hè. Het is wel echt, volgens mij, het is ook bijna even groot. Het is wel, what you see is what you get. Zeker. Dus hoe de Switch is, de games erop, wat is er allemaal aan de hand? Daar komen nog allemaal video's over. Daar gaan we sowieso voor zorgen. Ik ben gewoon vooral nog heel erg benieuwd hoe de games erop gaan spelen. Ik ben nog steeds wel echt hyped, want Zelda ziet er ging gruwelijk uit. Shovel Knight kan niet op wachten. Ik kan niet wachten op Mario Kart, Mario en dat soort shit. Dus hou dit kanaal in de gaten. GamerGeeks.nl voor meer Nintendo Switch content. En wil je de Nintendo Switch al in gebruik zien? Ik ben ermee aan de slag gegaan. Dus dan kan je naar onze reportage kijken.